Valentine Theater Show. Op vrijdag 14 februari organiseert Roosevelt Counseling Entertainment Theater Show. Sweetie Lobitori, cabaretier Michael Roosevelt, relatiecoach en seksuoloog Skoos Kroger, bekend van de Boyfu Bakajari. Muziek door DJ Vincent. Locatie, Wie Eetgekerkie. Tijd 8 uur tot half 11 's avonds. Haal je tickets bij Eetcafé De Draver of Ricardo Eetcafé. Valentine Theater Show in Wie Eetgekerkie. Kromme Hoekstraat 136 1104 AK Amsterdam Zuidoost. Vrijdag 14 februari. Check it out. That is the Africa beauty. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben vandaag met mevrouw Ansadi. En mevrouw Ansadi, hoe gaat het met u? Het gaat wel. En met jullie, je volgers groet ik. Voor de rest prima. Mevrouw Sadi, de government take, de laatste keer dat we hebben gesproken, zijn er intussen al wat updates daaromtrent? Updates? Ja, er zijn wat bewegingen. Wat ik natuurlijk zeker via uw medium wil delen. Maar laat het duidelijk zijn, de vraag die ik steeds stel, geef de specificatie van die verbruiksbelasting op brandstof. Dat is nog steeds niet aangekomen in DNA. Alhoewel de minister een aantal keren ook via de media aangeeft om alsnog door te geven. Omdat hij erkent dat zaken niet voldoende zijn belicht. Dus daar wacht ik nog steeds op, maar er is een situatie waarbij de maand oktober en november, nee september, oktober, er is een verschil van bijkans 200 miljoen. En in september is er dus een bedrag gestort. Misschien kan ik het de juiste doorgeven. En dat bedrag is op die dag van september is er een bedrag gestuurd van, laat me de juiste cijfers voor u opsommen. In september is er 143 miljoen. Oktober is het 345 miljoen.
een verschil van bijkans 200 miljoen. En de vraag die je stelt, wanneer in september 143,7 en in oktober 345,7 is er een verschil van 200 miljoen, is er geld bij. Dus eigenlijk zou je kunnen toejuichen, Monidoro, 200 miljoen. Ja? En wat zie ik ook in november? Een bedrag van 364. Ook daar ongeveer 200 miljoen erbij. En dat is tabel 2.3. Ja, dit is een bron van financiën en planning, voorlopige cijfers. Maar waar het om gaat, wanneer ik al 3 maanden terug bezig ben om naar het verschil van 2 miljard zoveel te vragen, maar steeds geen antwoord krijg. En nu plotseling, op de maand september, was het nog 143, zoveel. En oktober is het 345 het bedrag, een verschil van 200 miljoen. En november is het ook 364, een bedrag ook van 200 miljoen. Dus de vraag die je stelt, wauw, ineens is er geld. Maar van waar komt dat geld? Want ik heb de verbruiksbelasting motorbrandstofspecificatie nog steeds niet gehad. En je weet, het hele tumult in DNA door de politie eruit gezet omtrent deze kwestie. En wanneer we nu leven, februari 2025, ik zie nu tabel 2.3 van indirecte belastingen, deze cijfers. Dus wat is de minister gaan doen? Was hij zo overal gaan zoeken waar het geld ligt? Heeft hij een doos gevonden met 200 miljoen? Maar de hamvraag is het verschil wat ik aan het begin had aangegeven van bijna 2 miljard. Dat zie ik nog niet. Dus weet u, eigenlijk zou elk medium dit moeten oppakken en de vraag stellen, waar is het geld per ammonité? Moet er geen kladonderzoek hier? Dus de minister zit maar te praten en helaas, praatjes vullen geen gaatjes. Dus ineens zo, de maand oktober is er 200 miljoen en november is er nu ook ongeveer 200 miljoen erbij. Van waar is dat geld ineens gehaald? Lag het onder een la? Zat die even te schuiven? Vast staat, nogmaals, ik hoop dat andere media het ook oppakken. En de vraag stelt, hoe komt er nu ineens? Is dit het bedrag waar ik altijd had gestrest, verschil van 2 miljard, en nu ergens ineens gevonden, geplaatst? Dan blijf ik nog de vraag stellen, per ammonide, waar is de rest van het geld? Het is voor mij nog steeds een grote vraagteken. Eigenlijk, na 3 maanden, nu ik deze beweging zie, something happened en niet weinig geld. Dus dat is wat ik kan zeggen ten aanzien van de government take. Ik herhaal, verbruiksbelasting motorbrandstofspecificatie tenno nada. En het verschil van oktober, november, herhaal ik, ammonidoro, maar voor pe adoro. Waar is de rest wat ik al een aantal keer heb gehaald? Dus dat is ten aanzien kwestie government take. En weet u, wanneer de minister in DNA met al zijn knap mensen van financiën zegt hoe geweldig ze kunnen berekenen en noem maar op. En hij wordt ondersteund door collega's van Jogi tot Gayadin. Om mij te verwijten wanneer ik om duidelijkheid vraag dat ik niet weet te lezen of we zijn te dom of whatever. Laat de knappe mensen van financiën mij het volk in DNA uitleggen. En ik herhaal, penema fenamoni plotseling dis. Lag het ergens onder de la. Kortom, P-A-monide. En mevrouw Ansari nu ook de wet van terugroep. Ja. En mevrouw Ansari nu de terugroepwet is goedgekeurd. Wat is uw oogzienswijze daarvan? Zoals je weet, in mijn interruptie en mijn spreekbeurt buiten commissie heb ik duidelijk aangegeven.
Wanneer de indieners aangeven, ja, terugroepwet, want belangrijk is dat politieke ideologie, politieke standpunten, elk DNA-lid moet zich daaraan houden. Omdat hun stelling is, een DNA-lid is op een lijst geplaatst door een politieke organisatie. Daar zeg ik 100.000 mee eens. We hebben geen rechtstreekse DNA-verkiezing of geen rechtstreekse presidentiële verkiezing. Je moet via een politieke organisatie daar staan. 100.000 wanneer een DNA-lid partijideologie moet naleven. Maar de praktijk is bewezen nu dat de coalitie met de vele non-transparante zaken, daar noem ik voorbeeld. Kwestie government take, dat er nog steeds geen transparantie is. Kwestie in de miljoenen aan valuta kopen van een hotel voor een of ander ministerie, met alle inventaris erop en eraan. Er is nooit in DNA duidelijkheid aangegeven. Het in de miljoenen uitgeven voor een lousy toilettengroep, voor een markt. Ik ben gaan overtuigen aan die markt. Kwestie Sabaku, de vele niet transparante zaken die worden gedaan door de regering en wij geen antwoord krijgen. En dan is mijn conclusie. Nu begrijp ik meer dan ooit waarom de coalitie hun kaken stijf op elkaar houden. Er is nooit ook die vraag gesteld over een aantal punten die feiten zijn. 3 maanden vecht ik over die government take, hè? Wanneer ze nu zo zich opstellen en ze nu een wet aannemen dat als je de partijideologie niet volgt, je teruggeroepen kan worden, dan zeg ik dit. Hebben deze mensen de partijideologie nageleefd? Van wat was hun belofte voor de verkiezing? Ze willen verandering om verbetering te brengen. Transparantie, geen IMF en al de vele zaken die ik heb opgezomd en geen antwoord krijgen. Ze houden hun kaken stijf op elkaar. En dan willen ze een wet indienen dat wanneer een lid die de belofte van de partij naar het volk toe wil naleven, wil opkomen, want eigenlijk zou al die leden moeten opkomen. En als ze dat doen, is volgens hun indisciplinair naar partijideologie, naar partijcode, noem maar op. Ik zeg hoe de hel. Wanneer ik de beleving democratie en doen wat je het volk hebt beloofd, al is het mijn partij van waar ik kom, als er geen transparantie, als ze niet doen wat ze beloven, dan ben ik de eerste. Dan moet ik dan teruggefloten worden. Ik heb het niet over het punt wanneer een DNA-lid, zeg maar, aantal criminele zaken bezighoudt. Wanneer een DNA-lid dingen doet die het daglicht niet schuwen. Wanneer een DNA-lid aantal vonnissen, stel dat hij iedere keer besopen en aanrijdingen maakt, noem maar op. Ja, dan is Ansari de eerste, ja. Om zo een DNA-lid terug te fluiten. Dat betekent dat hij niet bekwaam is om die job te doen daar in DNA. Maar een DNA-lid die opkomt tegen de tussen aanhalingsideologie van de partij. Een DNA-lid die opkomt omdat de partijbelofte niet wordt nageleefd. En volgens de partij zij niet de instructie van de partij volgt, is de partij bevoegd om zo een DNA-lid terug te roepen. Je gaat aan de democratie van het volk. Je bent wel door een politieke partij geplaatst, maar je bent door het volk gekozen om daar het belang te behartigen. En ik denk niet dat er maar één onder het volk kan zeggen. Het deert me niet. Ze kunnen stelen, ze kunnen gronden roven, ze kunnen miljoenen valuta voor zich houden. Ze kunnen een president, een liegende president. Ze kunnen het land verkopen en dat één onder het volk zegt. Het is partijdiscipline, dus ik hou mijn kaken stijf. Nee, Ansari gaat niet daarvoor. Dus laat het duidelijk zijn. Dan is de vraag over die terugroepwet. Er wordt getornd aan de democratie. En de democratie is het volk die het daar plaatst.
wanneer een partijideologie boven het belang van het volk, wanneer een DNA-lid opkomt voor het belang van het volk en het druist tegen de belofte van de politieke partij of organisatie, daar zal Ansari daar volledig tegenin gaan. We hebben ook tegengestemd. En ik heb ook gemotiveerd waarom ik de overige 50 DNA-leden heb opgeroepen om dit niet goed te keuren. Maar ja, dat is de keerzijde van de democratie. De meerderheid van het getal bepaalt. Maar ik zal een van de pleiters zijn dat als we ooit in het machtscentrum komen, of wanneer wij in het machtscentrum komen, deze wet zeker weer op de operatietafel gaat zitten. Die bijdrage zal ik wel leveren. Want nogmaals, ik herhaal, wanneer ik opkom voor het volk om te vragen over de government take, bij Amonide, ja, ik vraag om duidelijkheid. Ik word doodgezwegen door geen punt van orde, door geen interruptie van de waarnemend voorzitter, is om de minister en de regering te beschermen. En wat doet de tegenpartij, de coalitie? Ze is dom om te lezen, ze kan niet lezen, ze luistert niet. Er wordt zelfs door een vrouwelijke collega een TikTok gemaakt dat het een schaamteloze vertoning is. Laat ze een TikTok maken hoe ze het volk bedriegen. Laat ze een TikTok maken over die non-transparantie. Laat ze een TikTok maken over waar is het geld van de government take. Dat is wat ik wil antwoorden over die terugroepwet. Mevrouw Ansari, we hebben ook gezien dat de specialisten, zal ik zeggen, van staatsolie zijn vertrokken naar het buitenland en daardoor de raffinaderij op dit moment stilstaat. Ook de olieprijzen zijn dus daardoor verhoogd. Wat gebeurt er nu? Ik heb wel gisteren gelezen bij GoTo, hoor, bij de rest heb ik niet kunnen zien, dat diesel 45,70. Op uw vraag over deskundigen bij de raffinaderij zijn vertrokken, ik kan daarop geen concreet antwoord geven. Ik heb de juiste informatie nog niet. Maar wat me wel is opgevallen, dat diesel 45,70. De vraag is, hoe gaat het met de productiesector? Waar het op neerkomt, verhogingen, en dat heb ik ook in DNA vaker aangegeven, sluipen net een dief in de nacht. Er wordt helemaal niet met het volk gecommuniceerd. Ja, dus weet u wat voor mij eigenlijk rest in deze komende 3 maanden? Het volk over te overtuigen. Die change te brengen. Dat andere mensen in het machtscentrum komen. Maar niet alleen andere mensen in het machtscentrum komen. Dat die change werkelijk verbetering moet brengen. Er komt een verandering van machthebbers, maar er moet ook een verbetering komen. En deze Ansari doet aan zelfreflectie. Als een partij gekozen om aan de macht te komen, zal ik blijven erop toezien of ze aan hun belofte houden. We gaan het niet makkelijk hebben na 2025. Met de vele leningen die nog bij zijn gekomen. Het is alleen maar ellende op misère. Ga maar kijken naar Waterkant. Ga maar kijken naar een brug die wel of niet wordt gemaakt. Ga maar kijken daar bij de Koesewijnen. Oh my goodness. Komen wijnen? Ik wil niet over praten. Wegzorgvliet. Kwestie water. Waar stelt de regering prioriteiten? Dus, kortom. We tellen de maanden, de weken, de dagen en de uren om die change te brengen in het machtscentrum, maar ook om verbetering te brengen. Dank u wel, mevrouw Ansari, voor uw tijd. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV en ik wens u een fijne dag verder. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana,
bribi nu srefi. Una de westra na man. Vaderland. Suriname is je vaderland.